Dan ben je nog bij ons in de studio. Dan had je al bijzondere dingen, bijzondere attributen deel. Dan ben je eigenlijk al een skofje bezig als amateur-archeoloog, hè? Ja, dat klopt. Dat is al heel wat jaren. En dat is ook net elke keer dat je wat heel bijzonders vindt. Maar het is een prototype erin steken. En zo nou en dan ga je een mooie opstekker. En dat heb ik mijn metaaldetectie en mijn steentijdzieken. Ik ben verbonden aan de steentijdwerkgroep in Burgum. Dat is de steentijdwerkgroep Friesland. En daar wisselen we kennis uit. En zo gaan we mij die kennis het veld ook in. En ja, dan ring je soms wel eens een mooie sites aan. En zo heb ik toevallig heel dicht bij huis in Kalmersweg heb ik een heel mooi plekje gevonden. En daar leidt de hele oude steentijd, dat 15.000 voor Christus. En dat is eigenlijk heel zeldzaam. En daar rent momenteel een onderzoek in Noord-Nederland. En dat is de regio boven Utrecht. En daar zijn in totaal 150 plakken lezen ik van uit die tijd. Ja. En daar is Kalmersweg een van de meest noordelijke van. Ja, maar dan gaat op een gegeven moment op zoek naar toch bijzondere dingen. Wist al van de vorm West een beetje ziekje mast? Of doe je gewoon zeggen, maar ik kon niet naar daar heen en over daar. Nou, met de metaaldetectie is het zo dat wij eerst oer de akker heen rennen en een roekenverkenning doen van ierdewerk. En dan letten we vooral op de oude ierdewerk uit de terpentijd, de Romeinse tijd. Zodra we dat aantreffen, dan weten wij ook dat we vondsten uit die tijd wel kennen. En dan wordt de detector onslingeren. Het gaat dus net zozeer om de vondsten uit 1800, 1900. Die ben er natuurlijk ook genoeg te vinden. Maar dan kun je eigenlijk overal wel een stuk lang opstappen en maar beginnen. Ja, dan had je een aantal attributen op tafel hier in de studio. Kun je daar kwart iets over vertellen? Nou ja, de steentijd, dat is eigenlijk waar ik voor het nodige ben. Bij Kalmersweg heb ik dus dat 15.000 van Christus voor. En eigenlijk de periode die daarna komt, dat het hier nul zo'n beetje. Steentijd, dat weet tot 1500 van Christus. En toen was ze eigenlijk overgang op de metalen. Dus de werktuigjes van stingen, dat weer een gepasseerd station. Wielen worden van koper en brons maken en ijzer. En daarvoor weer altijd vuurstingen. Ja. Op een gegeven moment worden die objecten ook onderzocht, neem ik gewoon. Hè? Want als op een gegeven moment is toch iets vindt, ja, dan denk je van wat soort wezen, dan wordt het in een andere partij onderzocht. Hoe kan dat niet zo werken? Het is zo dat ik zelf een hele grote lectuur dus heb. Dus ik heb zelf een hele grote ken ik uitziekje. Alleen het is altijd wel mooi. Er zit ook wel eens betwijfelstukken tussen. En dan is het wel mooi dat je de bevestiging krijgt van een echte kenner, een archeoloog. En zo had Marcel Niekes dus onlangs bij me langs geweest. Marcel Niekes is een archeoloog. En die had een hele grote kennis van die oude steentijd. En die had de bevestiging gegeven dat de oude steentijd dus echt daadwerkelijk getroffen is. En dat het echt een site is. Dus je kent natuurlijk wel eens een incidentele fonds doen. Maar dat wil net zeggen dat die mensen daar echt een schoftje verbleun hebben. En het is hier zo dat er meerdere stukken voor binnen. En dat toont eigenlijk gewoon dat ze langere tijd de West binnen. Ja, wanneer ik bij gelijks muntjes liep het wel hier op tafel lezen. Wat dat correct? Nou, dat is de metaaldetectie. Dan komen we dus in latere perioden. En dan, dan beginnen we krijgen varietelling. Dan komen de muntjes al een beetje in beeld. Keltische Romeinse, of een Keltische gouden munt heb ik. Een Romeinse gouden munt heb ik gelezen. En ik nog een mooie middeleeuwse gouden munt. Dat is door de jaren heen om munten wat ik aan goud voel lijkt naar een bultje zilvergeld. Ja. Dat vind je dan ook. Middeleeuws, 16e, 17e eeuw. Ik ga hier wat mesheften lezen. Die ga ik in verschillende vormen en maten en versieringen erop. Ik de vondsten nu de Tweede Wereldoorlog ontbreken net. Speeltje van de NSB bijvoorbeeld. En nog een hele mooie speelde met een helm en 2 zwaarden erop. Nou ja, dat is... er zijn mensen die sparen alleen wat spul uit de Tweede Wereldoorlog. En die gaan naar zo'n soort terreinen. Ik weet dat meer vinden kennen. Nou, ik concentreer me wat meer op dat hele oude spul. Ja, want hoe die maar dan de groen in, hè? Bij gelijks die muntjes of die schildjes uit de Tweede Wereldoorlog, hoe die is er ook nog? Nou ben die speeltjes uit de Tweede Wereldoorlog, die ben wat groter van formaat en de omvang en het gewicht van het metaal, dat had invloed op hoe die als te vinden kist. Dus bij dat soort dingen, zo'n speeltje van, zo'n omvang van 3 tot 4 centimeter. Ja, dan pak ze hem toch wel op 30, 40 centimeter uit de grond bij. Ja. En kan je zo'n heel iets Keltisch muntje te lezen en een heel iets zilveren muntje uit de periode tussen 600 tot 1000 na Christus.
Nou ja, dat zijn mensen die best zo allemachtig lid. Die pakt misschien tot 10, 15 centimeter. 15 centimeter houdt het echt wel op. Ja. Binnen er eigenlijk nog objecten die zelf graag nog een keer, toch nog een keer vinden wordt. Denk van dat nog een keer vinden dan. Ja, je verleest altijd wettengrenzen. Ja. En dan denk je van, nou dan moet ik dat wel eens vinden. En dan vind je het en dan zeg je weg van, nou dan moet het volgende, maar dit maar worden. Ja. Nu ben ik natuurlijk heel breed georiënteerd met stingentiert en metaaldetectie. Nou ja, we gaan altijd in een week in het hier gaan wij naar het Boeteland uit de zieken in Frankrijk. En daar hebben we dan een boer waar we taststemming gaan. En daar maken we dan ziekje. Nou, we hebben daar een heel mooi plakje. Met Keltisch en Romeins. Dus ja, daar kunnen we hele oude vondsten van. En ik heb hier een lied Keltisch kwartstater gelezen. En de wens is eigenlijk om ooit nog een keer een hele stater te vinden. Ja. Nou ja, daar heb ik het. Maar qua Romeins ben er ook nog hele mooie munten te vinden. Al ga ik je wel een hele unieke neerlezen. Daar ben ik maar van op de hele wereld beroemd voor. En ja, zodat die zo zeldzaam is, maar dat betekent dat wordt dat echt een behoorlijke waarde. Ja, dus er zijn altijd nog wel dingen die is graag, toch wel graag vinden worst. Haast een soort tentoonstelling dat de meeste dingen zien kennen of zo. Of haast iets dat de meeste zeggen wil dat je graag zien, is dat echt mogelijk? Nou, het is zo dat je hebt dus altijd een vitrine. Alleen mijn vitrines mag ik oppassen, zeg ik. Want ja, je bent ik wel eens net dus en dan kun je de vitrine vrij en leeg helpen. Dus, en ik hou uit het uit de ziekerswereld heb ik een aantal mensen getroffen die is dat een keer hoe kwam. Dus daar ben ik heel voorzichtig mee. Dus het mooie spul ken eigenlijk net in de vitrine. Maar inderdaad, er is wel een mooie vitrine. En daar ben ik een aangevondsten die het echt mooi ben om daarin in te letten. Maar het is net zo dat ik daar echt mensen voor uitnodig dat ze langskomen en dat bezoeken. Nee. Dus je hebt wel eens visite, zeg ik, en dan is het wel eens even een blik in de vitrine, maar voor de rest net. Maar het is net zo dat je het naar een museum brengt, de museumsite, maar even dat tentoonstellen of zo. Nee, het is wel zo, als wij wat bijzonders vinden, dan gaan wij wel even langs bij het museum en dan laten we het wel zien en we laten het wel registreren. Ja. Zodat het echt voor letteren bewaren is.